Nou. Ja, vind je leuk? Ja. Nou, hij zegt niet veel. Want een roodstaartpapegaai, daar kun je veel meer leren praten. Deze niet. Nee. Deze is helemaal niet een praterige papegaai. Moet je zeggen, I love you, Igor. Ja. Dat doet mijn stem na, hè? Ja. Dit is Igor's code als wij op vakantie gaan. Of een dagje gaan wandelen. Of een uurtje gaan wandelen. Hè? Ja, ja. Oké. Zie? Nou, zo zit Igor erop. Hè? Ja. En zo ren je door de week? En zo ren ik door de week. En als we dan op vakantie gaan, dan heb ik dit ertussenin. En dan kunnen hier de etensbakje en het water. En Igor, dan moet je ook even zingen. Oh, wat ben je mooi. Dat heb ik in jaren niet gezien. Zo mooi. Zo mooi. Moet je even zingen. Bloemetjes. Allemaal bloemetjes. Ja, shut up. Nou. Wat ben je mooi. Dat heb ik in jaren gezien. Zo mooi. Zo mooi. Hoe reageren de buren dat je zet op de straat rennen? Nou, die vinden dat leuk en dan die praten ook wel even met Igor. Ja. Wat zeggen ze er dan? Hallo Igor, en we ben je weer mooi buiten. Ja, want het is toch leuk dat een papegaai zo leuk buiten kan in plaats van in een kooitje zitten. Hè? Ja, en Igor is een moderne papegaai. Een moderne? Zo noemen we dat. Een moderne papegaai die gaat uitwandelen. Hè? Ja, een moderne papegaai gaat uitwandelen. En als er een leuk deuntje op de radio is of op de televisie, dan doet hij zo mee, hè? Zo'n beetje dansachtig. Hé, Igor? Ja. Dat kun je ook heel mooi. Give me a kiss. Zie? Ja. Zie je wel goed is? Ja, ja. Ja, ja. Zie je, ik zeg altijd ja, ja. Hè? Give me a kiss. Kiss. Mooi niet? Ja. Oh, zie, dan doet hij wel lachen daar. Ja, mooi. Ja, ja. Nou, het is toch leuk dat je dit allemaal doet.